con mi cha cha cha. Tell me where the freaks at. Friday night, put my backpack on to do my thing, but the bouncer wouldn't let me in. He just stood there with a stupid grin. Last time I went home crying, but I kept trying, 'cause
cause he don't know the moves that I'm supplying. I'll take my glasses, I'm gonna bounce back up and kick some asses. I've waited long enough. You think you own me, you don't control me. You think you heard me saying that I'm freaky. You're just afraid, I'm here to stay. Just cause I'm different, I shouldn't walk away. You think you own me, I control you. You think you own me, I control you. You're a freak, don't belong cause you're alone and weak. But I'm just as cool as I am geek. Mr. Power, I am all on fleek. And this time I won't be crying, no I'm not buying. You know the slide as the moves that I'm supplying. I'll take my glasses, I'm gonna bounce back up and kick some asses. I'm about to call your bluff. You think you owe me? Ja, Ruud, DJ Trend. Kom er even bij. Trent, kom er eventjes bij. Ja? Hoe vond je het? Het ging eigenlijk wel goed, voor mijn gevoel. Ja, voor ons gevoel ook eigenlijk ook wel, Ruud. Ja, we hebben eigenlijk geen verstand van, dat moeten we ook wel eerlijk zeggen. Maar... Nou, we deinzen er lekker op mee, hè? Ja, zeker. En wat dat betreft moet je echt toegeven, het is heel afwisselend. En volgens mij kon ik best wel de stukken eruit halen die je zelf er tussendoor gezet hebt of gemixt hebt. Dus wat dat betreft, ja. En nu, hoe gaan we nu verder? Wat ga je doen met de coronatijd? Staat er iets op het programma? Ga je nog iets richting Spotify doen? Ja, ik wil eigenlijk wel zorgen dat begin volgend jaar een eigen nummer op Spotify komt. Kijk, dat zijn de goede dingen. We hadden nog wat anders beloofd aan jou. Sociale media. We moeten die aantal volgers moeten we omhoog krijgen. Ja. Hè? Want we hebben nu echt een dik uur stukken mogen horen. Dus ik zou zeggen, begin eens eerst te vertellen, waar ben je het actiefst? Facebook, Instagram of wat anders? Ja, precies, Facebook en Instagram. Oké, en hoe kan ik jou vinden? Gewoon op Facebook en Instagram zoeken naar DJ Tren. DJ_Tren en dan vind je mij vanzelf. Kijk, dat laag streepje, Twan. Dat liggend streepje. Dat liggend streepje, dat moeten we even heel goed in de gaten houden. Tren, optredens voorlopig niet, hè? Nee, voorlopig niet, maar we hebben wel al dingen op de planning staan voor volgend jaar. Vertel, als het doorgaat. Mag je het vertellen? Nou, eigenlijk is het nog geheim, dus ik mag het niet zeggen. Nee. Wij twee zijn altijd iets van de primeurs. Hè? We proberen altijd iets eruit te vissen dat we weten van, hé, we hebben een primeurtje bij Lunch Live. Maar in dit geval maken we dus voor. Vertel. Klein beetje de sluier. Blijf je in Nederland? Ga je naar Ibiza? Nee. Het blijft lokaal. Een lokaal festival. Maar voor de rest mag ik niks zeggen. Hey, ik weet het goed. Als ik Anneke van Popplaza vraag, dan weet ik het, hè? Nee. Weet Anneke het niet? Nee. Nou, ik dacht dat ik een netwerk had. Maar... Anneke, die weet het toch meestal wel. Anneke van Popplaza, die weet alles. Ja. Dus Anneke weet het niet. Dan wordt het weer, moeten we weer flink achter de telefoon. Ik denk dat we wat richting wat zuidelijker moeten gaan kijken dan. Oké. Ja, ik zou zeggen van Twan, doe de afsluiting. Dan ga ik alvast de Tom Petty klaarzetten. Ja, Tren, dankjewel. Ik hoop dat je er in elk geval veel plezier van hebt gehad. En wij hadden in elk geval ook, wij vonden het ook hartstikke goed. Ja, dankjewel. Ik kan niks anders zeggen, Ruud. En wanneer zien we je weer bij PNM? Ja, binnenkort. Als Bart belt, kom je meteen, hè? Ja, tuurlijk.